Welcome. This is the energy vibration for Ophiuchus for the month of May. Ophiuchus, you krijgt the best layout. You have the sun, the ster, the zot, and the corporation institution. The success voor heel veel voor jullie vrouwen in government institution, corporation institution. Success comes up for Yuli, and this is absolutely fabulous. Okay, so congrats, Ophiuchus, the best lezen. Dus vrouwen, als je hebt een issue met het huis, je wordt gewonnen. Transition, changes of the workfloor, promotie, zeer positief. Sommige van jullie hadden vijand op de workfloor. Deze persoon wordt helemaal uitgewerkt. Sommige van jullie gaat achterkomen dat iemand op de workfloor was je vijand. And it is a stier, maag of stenbosch, a young persoon. Deze persoon is tussen de leeftijd van 18 en 45. Een zeer deceptieve persoon. En ik zie dat ze hebben achtergekomen en af te vinden wat deze vrouw heeft gedaan. Een zeer deceptieve vrouw. En het heeft mee te maken met een kind. Het heeft mee te maken met een kind. En deze vrouw heeft zo'n deceptieve situatie gecreëerd. Waar whatever deze vrouw heeft gedaan is some falsify van informatie. Dus een jong stiermaag of stenbokvrouw heeft some informatie gefalsify over een kind en een oude stiermaag of stenbokperson. Een zeer deceptive person. Deze persoon is een advocaat en ik zie dat deze persoon have gefalsified some documents. En nu zie ik dat de corporation institution heeft gezien de leugens en deceptiveness van deze vrouw. En deze vrouw wordt gepakt. Dan gaan we even kijken. Ik zie vrede. Vrede komt binnen vanwege doordat je vijandschap op de workfloor is nou weg. Een eind komt naar deze persoon contract. En ik ken een maag. Nee, ik ken een stiervrouw. Een zeer jonge stiervrouw. Maar het is a deceptive person. So it says, je dacht dat deze persoon was a sincere friend. It's a zeer deceptive person. En het heeft iets mee te maken met op de workfloor. Dat daar is iemand dat je dacht dat weet je, work voor in je voordeel. Echt niet. Zeer deceptive persoon. En het komt op als een stierpersoon. Whatever deze stierpersoon heeft gedaan. Ik zie waarheid is nou boven water gekomen over deze stierpersoon en de leugens en deceptiveness. Sommige van jullie krijgen een brikken van een uitstand van een dat vrede komt binnen. Vrede komt binnen vanwege doordat ze heeft achtergekomen de leugens en deceptiveness in een legal issue of een rechtszaak of een ontrek-situatie of een issue. Maar goed positief nieuws komt binnen de eerste week om te vertellen over vrede, over een issue en een situatie dat sommige van jullie hebben mee te maken met. Dus sommige van jullie hadden een vijand en deze persoon kon iemand in de legalities. Maar het komt op so it says either the person worked for the legalities and deze persoon was your vijandschap. Maar it's a young person. Je wordt zeer successful overcome an issue with a young stiermaak of stenbok persoon. Deze persoon moet je heel veel geld gaan betalen door schande. Die moet heel veel vergoeding aan jou doen vanwege een zeer deceptieve situatie dat deze persoon heeft gedaan. Deze persoon is woord dat ze moet je vergoeden voor heel veel geld. Ik zie dat met je zaak of op je werk, het is goed en ik zie good networking,
Goed connectie en heel veel networking komt naar jullie naartoe. Als je boss is een stiermaker of stenbok, deze persoon kan je helpen. Maar als je boss gaat even zien hoe goed je bent. En ik zie bekendheid. Sommige van jullie wordt bekendheid voor je werk en voor wat je doet. Oké, zeer bekend voor je werk en wat je doet. Nou, ik zie vrede komt tussen u en je moeder. Als je moeder is een stierpersoon. Ik zie vrede. Ik zie dat een stierpersoon wil vrede tussen u en ze hebben. Deze stierpersoon komt op, zoiets als een vrouw 50 jaar en ouder. Ze bidt dat vrede komt terug tussen jullie twee. Is zoiets als there was some onrecht dat was gebeurd. En zij is nou aanbidden dat vrede komt terug tussen jullie twee. Is zoiets als ze heeft gezien some onrecht dat was gedaan bij u. Of u, vice versa, dat jij hebt het gezien bij haar. En ik zie dat deze persoon gehoopt voor vrede tussen u en ze terug te komen. Oké? Dan zien wij, dit is een collega op de workfloor voor sommige van jullie, maar het kan een deceptieve vrouw in een governmental organisatie, in een overheidinstelling, een government organisatie. Een overheidinstelling waar deze persoon have deceptively gecreëerd some deceptiveness. En mensen in de overheidinstantie hebben gezien dat deze vrouw, of misschien jij hebt het gezien als je werkt in een overheidinstitutie, dat deze vrouw heeft created some zeer deceptiveness. En deze vrouw is een tweeling. Een tweelingvrouw, 50 jaar en ouder, heeft zeer deceptiveness gedaan in een corporation institutie dat heeft mee te maken met de huizen of heeft mee te maken met je houders in een verpleeghuis of zo, maar de waarheid komt uit over de falseness. En deze persoon misschien had iets gestolen of informatie veranderd en ze had daarachter gekomen, de leugens. Een situatie met een kind waar deze vrouw heeft informatie van dat kind gefluisterd of gebruikt. Daar kan dat in een ziekenhuis een kind was eigenlijk gestolen of geruild. Sommige van jullie komen achter en je gaat even vertellen wie heeft dat gedaan. However, this is gespeeld. Het heeft iets mee te maken met verandering. Gaat voor de kinderen komt op einde mei, waar misschien de kinderen moeten terug naar school. Maar daar is een deceptive spel op de school of dat soort ding, omdat dat is corporation institution. Dus wees voorzichtig wat speelt, omdat daar kan en zou deceptive speel op de school. Nou, jonge dames, bescherm jezelf. Ik zie dat als je moeder is een stiermaker of stenbok, deze persoon gaat je beschermd. Dus jonge dames, whatever the issue en de situatie is, je wordt beschermd door je boss. Of je wordt beschermd door een oude vrouw, 50 jaar en ouder. Ze gaat je echt beschermd van whatever deceptiveness dat is at speel. Oké, en dat is best wel goed. Positive alignment van energy. Dus, de waarheid komt uit over de leugens en deceptiveness. En vrede komt in voor jullie in de eerste week. Dus de zon brengt de waarheid over dit. Oké, dit is deceptiveness. Mensen spreken niet de waarheid. En vrede komt in. Tweede week, daar is een situatie met een jong stiermensen. Whatever the deceptiveness dat een jong stiermensen heeft tegen jou gedaan, de waarheid is nou boven water gekomen. En ze wordt echt kwaadaardig gedeeld met. Ik zie dat een nieuw start komt op voor een stiermaker of stenbok vrouw. Sommige van jullie, whatever the issue is dat
Deze persoon krijgt een nieuw start. Omdat mensen proberen deze persoon naar beneden te brengen en te ruïnen deze vrouw. Maar het is niet gelukt. Deze vrouw krijgt een nieuw start. Of jullie krijgen een nieuw start via deze vrouw. Dus whatever that is deceptive way is ruin. Ruin. De ruin is voor sommigen van jullie. Ik ken de ruin van een stiermaak of steenbokvrouw. Dat jij krijgt een nieuw start. Or the ruin from an Aquarian, Gemini or Libran. Yeah. Een waterman, weegschaal of tweeling. However this come up. Ik zie dat jullie gaat echt weglopen. Oké. So it says deze vrouw in een corporation institute, ze probeert jou kapot te maken, maar het is niet gelukt vanwege door deze vrouw heb gezien wat is gebeurd en gaat jullie helpen om hier uit te komen. En dit is best wel goed. Deze vrouw en corporation institution is een collega van jullie en het is een tweeling, oké? En deze vrouw probeert jou onder uit te halen. Maar deze vrouw gaat even stevig in zijn schoenen staan om jou te beschermen. Oké? Dus however this speel op de workfloor. Jullie jonge dames, je boss gaat je beschermen. Jullie oude mensen, 50 jaar en ouder. Deze vrouw ga je redden van deceptiveness. Dat iemand wil je onder de bos gaan gooien. Wees voorzichtig, dames en heren. Wees voorzichtig, oké? Wees voorzichtig. There is zoveel deceptiveness at speel. Nou, in de eerste week in de tweede week, jullie dames worden zeer succesvol. Informatie of jullie krijgen informatie of jullie hebben informatie uitgevonden. Dat gaat even helpen anderen. En dit is best wel goed. Succes komt op voor jullie dames in de eerste week. De tweede week ook is die hetzelfde. Dat jullie dames, whatever issues en situatie, je komt daar wel over. De zon samen met de ster is een zeer successful alignment of energy. Dus de zon samen met de star is een zeer successful alignment of energy. Derde week. Transition. Misschien horen jullie dat je moet weer beginnen in juni. Dat kan. Oké. Dus een nieuw start komt op. Verandering komt in. Dus dit is best wel positief. Dan hebben wij een corporation institution. Zie wat een deceptieve vrouw heeft gedaan. En deze vrouw wordt gepakt, oké? En het is een tweeling vrouw dat heeft some deceptiveness gecreëerd in een corporation institution. En ze hebben deze vrouw gepakt omdat ze komt achter wat deze vrouw heeft gedaan. Dus dit is best wel een positive month. Het is, so it says, mensen help jullie en jullie help anderen. En dat is positief. Nou, sommige van jullie gaat alleen voelen, maar ja, maak hier geen zorgen. However, this come up, de alleen voelen, laat het even los, whatever the issue en de situatie is. Laat het gewoon los. Gewoon jezelf vinden. En dat is de meest belangrijke dingen. Dus ook als je voelt je alleen, dan dat is en dan is wanneer je jezelf voelen en vinden. En je kan de beste beslissing voor jezelf maken als je komt alleen te staan. Oké? En dat is good. Nou, niet vergeten om te abandoneren. Abandoneren. Use de knop hier, abandoneren. Notification hier. Ik hou van jullie. Namaste. Tot de volgende keer.